Jorrit Schmidt, met wat voor gevoel sta je hier? Met een heel teleurstellend gevoel. Wat voor gevoel? Heel teleurstellend. Ja, leg het zelf maar even uit dan. Ja, ik denk dat we de tweede helft veel te veel terugliepen, maar VVV eigenlijk alleen maar lange ballen speelt. Ja, dan weet je dat 10 keer goed kan vallen. We verdedigen niet meer goed tweede helft, we roepen wel een beetje over onszelf af, maar ja, dat waren hele belangrijke punten geweest. Jullie voetballen uitstekend in de beginfase van de wedstrijd. Ze komen ook verdiend op 1-0. Dan kan je het eigenlijk niet verder uitbreiden, hè, die stand. Nee, we zetten niet meer goed druk. We liepen te ver terug eigenlijk. In het begin hadden we ze goed bij de keel en daarna gingen we te veel teruglopen. Waardoor we eigenlijk hun te veel ruimte gaven. Ja, goed. Dan krijgen ze de vrije ruimte om die lange bal te spelen die ze graag doen. Want volgens mij het enige was het gevaarlijk wordt is de bal gewoon een lange peer geven en hopen dat hij hier goed valt. Het is gewoon toevalsvoetbal wat ze doen, maar ja, hij valt wel weer goed. En tweede helft liepen we veel te ver terug, kregen ze heel veel ballen die net niet goed vielen. Ja, dan weet je dat 10 keer wel goed kan vallen en dat gebeurt dan. Ja, heel zonde. In die slotfase gejuich omzonst, zullen we zeggen, die 2-0, want dat feest ging niet door, hè? Nee, ja, buitenspel, als de VAR het ziet, dan zal het zo zijn. Maar ja, het is toch wel kloot die denkt dat als je de wedstrijd op slot gooit en hele belangrijke punten binnenhaalt, maar dat gebeurt niet. En ja, meteen daarna valt hij 1-1, krijg je een klap op klap. Maar goed, toch nog een punt overgehouden, zal ik maar zeggen. Dus dat gevoel is toch nog een beetje positief? Nou, niet positief, maar in ieder geval, je kunt beter met 1 punt staan dan met lege handen. Dus dat is in ieder geval het enige positieve wat we daar kunnen meenemen. Hoe ga je als Limburger om met deze derby? Ja, goed, het is natuurlijk altijd speciaal, maar vandaag ging het er vooral om een punten te halen, gezien de ranglijst. Dus ja, dat was denk ik belangrijker voor de ranglijst dan dat het een derby was, maar ja, dat is altijd speciaal natuurlijk.